14e keer. Dus, en we blijven naar Lourdes gaan. Ja. Voor mij de tweede keer. Ik ben in de jaren 60 met de militaire bedevaarder in Lourdes geweest. Mijn man die heeft darmkanker gehad. En hebben we gezegd, als hij daarvan geneest, dan gaan we steeds naar Lourdes. Zolang als dat wij leven, gaan we naar Lourdes. En dan heb ik met mijn vrouw gezegd, ja, jaren, zeg, je gaat ook eens mee. En nu, tot nu toe hebben we gezegd, ja, we pakken vandaag aan en we gaan. En zij niet alleen. Zo'n 10 mensen stonden vanochtend in Maastricht klaar voor hun reis naar Lourdes. Op de dag af, 90 jaar geleden, vertrok ook hier de eerste bedevaart, georganiseerd door de stichting Organisatie Limburgse Bedevaarten. Ik heb de taart niet meegenomen, nee, die krijgen ze vast wel overdag ergens onderweg. Krijgen ze wel iets anders? Nou, ze krijgen in ieder geval een jubileumblad vandaag, die gisteren uitgekomen is. En daar proberen we te laten zien dat in die 90 jaar het wezenlijke van Lourdes feitelijk niet erg veranderd is. Met een beetje vertraging komt om 11:30 alsnog de bus aan. Vanochtend vroeg vertrokken in Almelo en via Eindhoven en Weert worden de laatste bedevaartgangers in Maastricht opgepikt. Goedemorgen, alles goed? Mooi zo. Lekker mee eten, koffers komen weer in de bak. Wij zitten er klaar voor, ja. En het is heel spannend. Ja, dat is geweldig, hè. Zulke reis. Ja. En dan met dat weer, nou, alles gaat mee, hè. En ook de familie Jaminon is er klaar voor. Ja, spannend, hè. We zijn echt benieuwd, hè. Ik denk wel dat het nog spannender wordt, hè, onder reis, ja. En dan zeker als we in Lourdes aankomen, het een echte belevenis zal worden. Ja. Hoi. Met ook de laatste bedevaartgangers aan boord kan de bus op weg naar Zuid-Frankrijk. Morgen vertrekt vanuit het station in Maastricht een tweede groep met de trein en zaterdag de laatste met het vliegtuig. In totaal gaan de komende dagen ruim 700 bedevaartgangers naar Lourdes.